wetswereld wie de president wordt van The United States of America. The greatest country on earth. Op het Dockinga College in Dokkum stiet de maatschappijleerles in het teken van de Amerikaanse verkiezings. Want wat daar baat is echt wichtig voor de rest van de wereld. Ik denk dat het heel belangrijk is, want het jouwt ook een beetje het grotere geheel weer. Hè, van wat we natuurlijk sjoggen in Amerika, wat er gebeurt, had natuurlijk ook invloed op Nederland, hè, de verkiezingen. Uiteindelijk de uitslag, des te meer. Ja. En wie zegt, als ik in Amerika woonde, dan zou ik op Trump stemmen? We hadden toen gewoon, waar zo'n zij op stemmen. Hè? Een beetje, dat is altijd wel nieuwsgierig natuurlijk. Maar de landelijke verkiezingen hebben we het daar echt wat door gehad. En dan hebben we het natuurlijk, is het in het grotere geheel. Dus waar zij van binnen, waar ze zij op stemmen zo'n, als ze in Amerika zo'n ween. Dat is altijd wel een hele nieuwsgierige. Trump. Hij heeft gewoon het grote woord en het beste woorden. Je krijgt er wel wat van mee dus? Ja. Waar vooral? Ja, op social media en andere dingen. Van leerling Fabian is het duidelijk, Trump is de man. Maar wat vinden de meesten op stritten van die presidentskandidaat? Nou, dat mijn type net, nee. Nee, waarom net? Nou, echt, dat kapje alleen nog altijd Michael helemaal net laaien. Maar ja, dat is persoonlijk, nou. Nou, in mijn beleving is Trump gewoon een opgeblazen zwetsmajor. En die hoorde vrouw, daar had je gewoon wat een beter idee bij. Dat hij de boel beter leiden zal, ik het mij. Nee, die man moet nog maar mijn pensioen gaan, vind ik. Voor jou moet het Harris eigenlijk worden. Ja, eigenlijk al. Ja, had ik de baas mee, ja.